Het laatste akkoord van de piano galm de door de lei, zal van het conservatorium terwijl Helena de Vries haar ogen sloot en de tranen stilletjes over haar wangen liepen. Op 42-jarige leeftijd had ze zo juist herontdekt dat ze nog steeds in van de puurste stemmen bezat die ooit bestonden, begraven onder 2 decennia van zelfopgelegde stilte. Maar om dit moment van wedergeboorte te begrijpen, moeten we terug naar het begin van die transformerende dag, toen Helena om 5 uur ochtends wakker werd geschud door het schelle piep van de goedkope wekker die op het nachtkastje van spaanplaat naast haar bed stond. Het appartement met 1 slaapkamer op de 3e verdieping van een vervallen flatgebouw in het stadscentrum bood geen luxe. De dunne muren lieten haar elke ruzie van de buren, elk huilend kind, elke tot laat op de avond aanstaande televisie horen. Ze stond langzaam op, voelend hoe haar gewrichten protesteerden, na weer een nacht slechts slapen op het matras dat geen enkele steun meer bood. In de piepkleine badkamer vermeed Helena haar eigen spiegelbeeld in de gebarsten spiegel. Ze wist maar al te goed wat ze zou zien. Het warige, bruine haar met grijze haren, die ondanks haar pogingen om ze te verbergen, bleven opdijken. De donkerbruine ogen, die ooit schitterden van ambitieuze dromen, nu dof geworden door de uitputtende routine. De handen ruw geworden door het harde werk als schoonmaakster, dat de afgelopen 15 jaar haar enige bron van inkomsten was geworden. Ze trok haar verbleekte blauwe uniform van het schoonmaakbedrijf aan. Een t-shirt dat al te klein was toen het nieuw was, en nu slapjes over haar slankere schouders hing, en de goedkope broek die niet ademde en haar de hele werkdag deed zweten. Ze schoof haar gevlekte witte sportschoenen aan, pakte haar versleten rugzak met haar weinige persoonlijke bezittingen en een lunchbox met restjes van het avondeten, en ging naar buiten om een nieuwe dag tegemoet te treden. De busreis naar het stedelijk conservatorium duurde 1 uur en 20 minuten, inclusief 2 overstappen. Helena zat altijd op dezelfde plek als het kon, 3e rij, rechts naast het raam. Gedurende die lange minuten observeerde ze hoe de stad ontwaakte, straatverkopers die hun kraampjes opbouwden, gehaaste zakenmensen die koffiebars binnenliepen, kinderen in uniform die renden om niet te laat op school te komen. Elke scène herinnerde haar aan een leven dat ze zelf had kunnen leiden als de omstandigheden anders waren geweest. Het conservatorium was een majestueus gebouw uit het begin van de 20e met een geornamenteerde geweel van steen en hoge ramen die het gouden ochtendlicht binnenlieten. Helena voelde altijd een beklemming op haar borst als ze door de smedijzeren poorten liep. Het was niet alleen eerbied voor de imposante architectuur, het was iets diepers. Een pijnlijke nostalgie die ze liever niet te nauwkeurig onderzocht. Op 15-jarige leeftijd was Helena toegelaten tot het opleidingsprogramma voor klassieke zang van het conservatorium. Haar muzieklerares van de middelbare school, mevrouw Eulalia, had iets bijzonders in haar stem herkend tijdens een repetitie van het schoolkoor. Meisje, had ze gezegd met ogen die schitterden van emotie. Je hebt een gave die zich maar eens in de generatie voordoet. Deze stem moet worden geslepen, moet door de wereld worden gehoord. Helena herinnerde zich de auditie nog precies. Ze had Schubert's Ave Maria gezongen, een gewaagde keuze voor een tiener, maar het kwam uit haar keel met een puurheid en emotionele rijpheid die de docenten van het conservatorium verbaasd naar elkaar lieten kijken. Professor Martin Jansen, de artistiek leider in die tijd, was tijdens de uitvoering opgestaan, iets ongehoords in zijn 30-jarige carrière. Meisje, had hij na het laatste akkoord gezegd, je zingt niet alleen, je vertelt verhalen met je ziel. Gedurende 3 jaar leefde Helena haar droom. Ze stond vroeg op voor zanglessen, bracht de middagen door met het bestuderen van muziektheorie en wijdde de avonden aan repetities met het jeugdkoor. Haar moeder, een weduwe die thuis bleef en 3 kinderen opvoedde met de bescheiden uitkering van haar overleden man, bracht enorme offers om het vervoer en de benodigdheden te betalen.
Maar was trots in haar ogen elke keer als Helena thuiskwam met nieuwe lof van de docenten. Het talent van Helena begon aandacht te trekken buiten de muren van het conservatorium. Op 17-jarige leeftijd werd ze uitgenodigd voor een auditie bij een operagezelschap in de hoofdstad. Het was de kans waar ze al sinds haar jeugd van droomde. De kans om die gave in een carrière om te zetten, om de offers van haar moeder te eren, om te bewijzen dat een meisje uit de buitenwijken de meest prestigieuze podia van het land kon veroveren. Toen stortte alles in. De dag voor de reis naar de hoofdstad kreeg Helena's moeder een beroerte. Binnen enkele uren veranderde het leven van het gezin volledig. De sterke en vastberaden vrouw, die haar kinderen alleen had opgevoed, had nu constante zorg nodig. Helena, de oudste dochter, aarzelde niet om de auditie op te geven. Ze annuleerde de reis, stopte met haar opleiding aan het conservatorium en werd de belangrijkste verzorger van haar moeder. Het is maar tijdelijk, herhaalde ze tegen zichzelf in de eerste maanden. Als mama beter is, ga ik weer zingen. Maar maanden werden jaren. Haar moeder herstelde nooit volledig en Helena raakte gevangen in een routine van doktersafspraken, dure medicijnen en parttime banen die flexibiliteit in de werktijden toelieten. Langzaamaan stopte ze met oefenen. Eerst waren het de ochtendoefeningen die ze deed, terwijl ze het ontbijt klaarmaakte. Daarna de aria's, die ze gewoonlijk mompelde tijdens het huishoudelijk werk. Uiteindelijk stopte Helena gewoon met zingen. De stem die ooit werd omschreven als een geschenk uit de hemel, werd ergens diep in haar keel bewaard, als een bron die was afgesloten door stenen en sedimenten, die zich in de loop der tijd hadden opgehoopt. Toen haar moeder 8 jaar na de beroerte overleed, ontdekte Helena dat ze niet meer wist hoe ze toegang tot dat deel van zichzelf kon krijgen. Ze probeerde terug te keren naar het conservatorium, maar de contributies waren onbetaalbaar geworden voor iemand zonder vast inkomen. Ze probeerde thuis alleen te zingen, maar haar stem klonk schor, trillend, onherkenbaar. De techniek was verdwenen, het vertrouwen was weg, en Helena concludeerde dat dat hoofdstuk uit haar leven definitief was afgesloten. Zo begon ze, op 27-jarige leeftijd, als schoonmaakster te werken. Aanvankelijk was het een tijdelijke baan, alleen tot ze zich financieel kon herpakken en iets beters kon vinden. Maar de jaren gingen voorbij en Helena ontdekte dat het makkelijker was om te verdwijnen in de onzichtbaarheid van het zware werk dan om de pijn onder ogen te zien van het proberen te herstellen wat ze verloren had. Nu, op 42-jarige leeftijd maakte Helena schoon in dezelfde gangen waar ze vroeger haastig doorheen rende om niet te laat te komen voor de lessen. Ze poetste de piano's waar ze vroeger toonladders en ademhalingsoefeningen had geoefend. Ze veegde de klaslokalen waar ze de nuances van de klassieke muziek had ontdekt. De ironie was vreed, maar ze was eraan gewend geraakt. Op die specifieke ochtend volgde Helena haar gebruikelijke routine. Ze begon bij de toiletten op de bekane grond, ging daarna naar de muziektheorieklassen en ging vervolgens naar de tweede verdieping, waar de individuele oefenruimtes waren. Het was haar favoriete en tegelijk meest pijnlijke werk, die kleine kamertjes met geluidsisolatie, waar studenten urenlang doorbrachten aan het perfectioneren van hun techniek. Terwijl ze de gang schoonmaakte, kon Helena fragmenten van muziek horen die door de deuren sijpelden, een pianist die onophoudelijk en moeilijke passages van Chopin repeteerde, een fluitiste die chromatische toonladders oefende, een violist die worstelde met de verstemde snaren. Elk geluid transporteerde haar terug in de tijd, naar de tijd dat zij zelf in zo'n kamer zat, de oneindige mogelijkheden van haar stem verkende. Toen ze bij kamer verder Sissitelmondik aankwam, gebeurde er iets anders. De deur stond op een kier, en Helena kon een jonge vrouw van een 20 zien zitten achter de piano, met een partituur in haar handen
en tranen die over haar wangen rolden. Het meisje probeerde een aria van Puccini te zingen, maar was duidelijk gefrustreerd over haar uitvoering. Ik kan het niet, mompelde het meisje tegen zichzelf. Ik kom er gewoon niet. Helena stopte met dweilen en observeerde de scène. Het meisje, dat ze herkende als Amanda, een van de meest toegewijde studenten van het conservatorium, was duidelijk aan het einde van haar Latijn. Haar techniek was solide, haar intonatie onberispelijk, maar er ontbrak iets ondefinieerbaars in haar interpretatie. De emotie was er, maar ze kon het niet via haar stem overbrengen. Amanda probeerde het nog een keer, maar op het hoogtepunt van de aria haperde haar stem. Ze sloeg gefrustreerd, met haar handen op het toetsenbord, en begroef haar gezicht in haar handen. Misschien ben ik er niet voor geboren, fluisterde ze tegen de stille piano. Iets in Helena bewoog. Het was alsof een lang gesloten deur zachtjes werd opengeschoven, waardoor een lichtstraal in donkere kamer kon binnenvallen. Zonder na te denken over wat ze deed, liet ze de dweil vallen en naderde de deur. Pardon, zei ze zachtjes. Amanda keek verrast op, duidelijk beschaamd dat ze op zo'n kwetsbaar moment door een schoonmaakster was gezien. Oh sorry, zei Amanda, terwijl ze snel haar tranen afveegde. Ik wist niet dat er iemand buiten stond. Maak je geen zorgen, antwoordde Helena, haar stem zachter dan in jaren. Ik kon je frustratie met de aria niet over het hoofd zien. Amanda knikte, nog steeds verlegen. Het is O mio babino caro. Het zou een van de makkelijkste aria's van Puccini moeten zijn. Maar ik krijg het gewoon niet. Goed, Helena kwam dichterbij, haar ogen gericht op de bekende partituur. Mag ik even kijken? De vraag verraste beiden. Amanda aarzelde even, wat voor advies kon ze nu krijgen van een schoonmaakster? Maar iets in Helena's stem, een subtiele autoriteit, die ze niet kon verklaren, deed haar de partituur overhandigen. Helena hield de bladen met eerbiedige zorg vast, alsof het heilige reliquieën waren. Haar vingers volgden de melodische lijnen, terwijl haar ogen de Italiaanse tekst scanden. Het was alsof ze een jeugdvriend weer ontmoette na decennia van scheiding. Het personage is Lauretta, zei Helena, haar stem aannemend en professorale toon, die ze zelf niet wist dat ze nog bezat. Zij smeekt haar vader om haar te laten trouwen met de man van wie ze houdt. Het is niet alleen een smeekbede, het is de wanhoop van een jonge vrouw, die ziet dat haar hele toekomst afhangt van dit gesprek. Amanda knikte, oplettende, zoals ze nooit tijdens haar formele lessen had gedaan. De emotie moet hier zitten, vervolgde Helena, lichtjes haar eigen keel aanreikend, maar ook hier, ze legde haar hand op haar borst. En vooral hier, ze raakte haar eigen hart aan. Zou u het kunnen laten zien? Vroeg Amanda aarzelend. De vraag zweefde in de lucht als een aangehouden muzieknoot. Helena voelde haar hart sneller kloppen. Het waren jaren geleden dat iemand haar had gevraagd te zingen. Het waren jaren geleden dat ze het zelf had gewaagd te proberen. Ik weet niet of ik het nog kan, gaf Helena toe, maar iets in haar stem verraaide een diepe wil om het te proberen. Alstublieft, drong Amanda aan. Ik zie dat u deze muziek op een manier begrijpt die ik nog niet begrijp. Helena keek opnieuw naar de partituur, dan naar de piano, vervolgens naar Amanda's verwachtingsvolle ogen. Langzaam positioneerde ze zich naast de piano, zoals ze duizenden keren in het verleden had gedaan. Amanda speelde de eerste akkoorden en Helena sloot haar ogen. Voor even was ze weer 17, vol dromen en wanhopige mogelijkheden. De bekende melodie omhulde haar als een knuffel van een lang verloren geliefde. En toen begon Helena te zingen. De eerste noten klonken aarzelend, spoor van jarenlange stilte, maar geleidelijk aan, als een bloem die open had na een strenge winter, vond haar stem haar weg terug. De techniek was er nog steeds, begraven maar niet dood. De perfecte intonatie, de ademcontrole,
het vermogen om elke muzikale frase te vormen. Het begon allemaal terug te keren, maar het was niet alleen de techniek die terugkeerde. Het was de ziel. Helena zong niet alleen de noten op de bladmuziek. Ze vertelde het verhaal van Loretta, maar ook haar eigen verhaal. De wanhopige smeekbeden van het personage vermengden zich met haar eigen verlaten dromen, haar eigen verliezen, haar eigen behoefte om weer gehoord te worden. Toen ze het hoogtepunt van de aria bereikte. Se non posso ondar al ponte vecchio, steeg haar stem met een zuiverheid en een emotionele kracht, waardoor Amanda onwillekeurig stopte met spelen. De muren van de kleine kamer leken te trillen van de intensiteit van de muziek. En Helena voelde alle pijn en alle schoonheid van de afgelopen 20 jaar door haar keel stromen. De laatste akkoord klonk na in de stilte die volgde. Helena opende haar ogen en zag Amanda haar aankijken met een uitdrukking van absolute verbazing. Tranen rolden over het gezicht van de jonge vrouw, maar het waren nu tranen van een totaal andere emotie. Mijn God, fluisterde Amanda, wie bent u? Voordat Helena kon antwoorden, hoorde ze voetstappen op de gang. De deur ging helemaal open en professor Martin Jansen kwam de kamer binnen. Zijn gezicht toonde de nieuwsgierigheid van iemand die aangetrokken was door die buitengewone stem. Hij stopte abrupt toen hij Helena zag, en voor een moment toonde zijn gezicht verwarring. Toen verspreidde de herkenning zich langzaam over zijn gelaatstrekken, als de zon die opkomt aan de horizon. Helena, zei hij, zijn stem geladen met ongeloof. Helena de Vries, het moment hing in de lucht, totdat professor Martin naderbij kwam. Zijn ogen schitterden met een emotie die Helena niet kon ontcijferen. Professor Jansen, ik was gewoon, begon ze te stotteren, plotseling bewust van haar schoonmaakuniform, haar positie, de onmogelijkheid van de situatie. U was aan het zingen, zei hij eenvoudig. Na al die jaren heeft u die stem nog steeds. Amanda keek van de een naar de ander, probeerde de dynamiek van de situatie te begrijpen. Kennen jullie elkaar? Helena was een van mijn meest veelbelovende leerlingen, legde professor Martin uit, zijn ogen nooit van Helena's gezicht. Meer dan 20 jaar geleden, zei ze, verdween gewoon. Ik ben niet verdwenen, zei Helena zachtjes. Het leven gebeurde. Professor Martin knikte langzaam, alsof hij het gewicht van die simpele woorden begreep. En nu, de vraag hing in de lucht, vol mogelijkheden. Helena keek rond in de kamer, de piano waar Amanda haar handen nog steeds op de toetsen had liggen, de bladmuziek van Puccini, de dweil die in de gang was achtergelaten, het uniform dat ze droeg als een panzer tegen haar eigen hoop. Nu maak ik deze kamer schoon, zei ze, maar haar stem droeg geen bitterheid. Het was gewoon een feit, een geaccepteerde realiteit. Maar u kunt nog steeds zingen, viel Amanda enthousiast in. Wat ik zojuist hoorde, dat was buitengewoon. Helena glimlachte verdrietig. Zingen betaalt de rekeningen niet, lieverd. En als dat wel zou kunnen, vroeg professor Martin. Helena keek hem sceptisch aan. Professor, ik ben 42. Ik ben een schoonmaakster zonder volledige opleiding, zonder geld voor privélessen, zonder contacten in de branche. Die boot is al lang gepasseerd. Helena, zei professor Martin, dichterbij komend. U heeft zojuist een van de meest veellezende aria's uit het sopraanrepertoire gezongen, met een techniek en een interpretatie die elke professional jaloers zouden maken. De leeftijd heeft uw talent niet uitgewist, het heeft het alleen maar rijper gemaakt. Maar ik kan niet zomaar. Waarom niet? De simpele vraag deed haar zwijgen. Helena realiseerde zich dat ze zo lang bezig was geweest met het bedenken van redenen waarom ze haar dromen niet kon najagen, dat ze was vergeten te overwegen of ze dat wel kon.
Professor Martin vervolgde, dit conservatorium heeft een beurzenprogramma voor volwassen studenten die hun studie willen hervatten. We hebben samenwerkingsverbanden met lokale theaters, die altijd op zoek zijn naar ervaren talenten voor bijrollen. U zou klein kunnen beginnen, geleidelijk aan weer opbouwen. En mijn werk, vroeg Helena, maar terwijl ze de vraag stelde, voelde ze iets bewegen in haar borst, een kleine maar aanhoudende hoop. U zou part-time kunnen blijven werken terwijl u studeert, suggereerde Amanda enthousiast. Veel studenten doen dat. Helena sloot haar ogen en haalde diep adem. Ze voelde het gewicht van jaren van opgeven, maar ook de lichtheid van de mogelijkheid. Toen ze haar ogen weer opende, was er een vastberadenheid die ze al tientallen jaren niet had gevoeld. En hier, op dit cruciale moment in haar reis, moet ik ons verhaal even onderbreken om rechtstreeks tot u te spreken, die deze transformatie volgt. Als de reis van Helena uw hart raakt, als u ook ooit het gevoel heeft gehad dat u uw eigen dromen heeft begraven onder de eisen van het praktische leven, abonneer u dan op ons kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Want verhalen zoals deze, verhalen over tweede kansen, over herontdekte talenten, over de moed om opnieuw te beginnen, zijn precies wat we hier elke week delen. Laat het algoritme niet beslissen of u onze volgende inspiratie zult zien. Helena staat op het punt om de belangrijkste beslissing van haar volwassen leven te nemen, en wij willen dat u elke stap van deze transformatie tot het einde volgt. Nu gaan we terug naar die muziekkamer, waar een lot wordt herschreven. Professor, zei Helena uiteindelijk, als ik dit doe. Als ik echt probeer terug te keren, dan moet ik weten dat het echt is. Dat het niet alleen medelijden of nostalgie is. Professor Martin glimlachte, dezelfde glimlach die Helena zich herinnerde van toen ze een tiener was, en hij haar prees na een bijzonder goede uitvoering. Helena, wat ik zojuist hoorde was geen nostalgie, het was pure wereldklasse. U heeft nu een emotionele rijpheid die er gewoon niet was toen u jong was. Uw stem vertelt verhalen die alleen iemand die echt heeft geleefd kan vertellen. Hij heeft gelijk, voegde aan toe. Ik studeer hier al 3 jaar en heb nog nooit zoiets gehoord. U was niet alleen aan het zingen, u leerde me iets over het leven zelf. Helena keek naar haar gekalde handen, daarna naar haar verbleekte blauwe uniform, en tenslotte naar de 2 hoopvolle gezichten voor haar. Voor een moment zag ze zichzelf zoals zij haar zagen, niet als een schoonmaakster die ooit dromen had gehad, maar als een kunstenares die tijdelijk als schoonmaakster werkte. Wat zou ik moeten doen? Vroeg ze. Professor Martin werd zichtbaar enthousiaster. Eerst een formele auditie voor het beurzenprogramma. Op basis van wat ik zojuist hoorde, is dat een formaliteit. Daarna zouden we beoordelen waar u technisch staat en een persoonlijk studieplan opstellen, en zouden er optredens zijn. Helena, het Staatstheater houdt volgende week audities voor het koor van de volgende productie van La Bohème. Kleine rollen, maar op een echt podium met een volledig orkest. Het zou een perfect nieuw begin zijn. Helena voelde haar hart sneller kloppen. La Bohème was een van haar favoriete opera's geweest toen ze student was. Het verhaal van jonge kunstenaars die in Parijs worstelen om te overleven, alles opofferend voor de kunst, weerklonk pijnlijk en mooi met haar eigen Ik moet even nadenken, zei ze, maar zelfs terwijl ze sprak, wist ze dat haar hoofd besloten had. Natuurlijk, zei professor Martin begripvol, maar Helena, denk er niet te lang over na.
Sommige kansen hebben een zeer specifieke periode. Hij liep naar de deur, draaide zich dan weer om. De auditie voor het beurzenprogramma is morgen om 2 uur 's middags. Als u het wilt proberen, ben ik hier. Nadat hij weg was, zaten Helena en Anne een paar momenten stil. Uiteindelijk sprak de jonge studente: gaat uw auditie doen? Helena keek door het raam van de kamer, waar ze studenten over het binnenplein zag lopen met hun instrumenten, op weg naar lessen, repetities, privélessen, het leven leidend dat ze zo lang geleden had opgegeven. Anne, zei ze uiteindelijk, mag ik je een vraag stellen? Natuurlijk. Wat zou je doen als je wist dat je maar 1 kans had, 1 enkele kans, om iets terug te krijgen waarvan je dacht dat je het voor altijd kwijt was? Anne aarzelde niet. Ik zou alles risken. Helena glimlachte, een oprechte glimlach, vol een vreugde die ze jarenlang niet had gevoeld. Dat is wat ik ga doen. De volgende ochtend stond Helena een uur eerder op dan gewoonlijk. Maar in plaats van zich aan te kleden in het uniform van het schoonmaakbedrijf, koos ze zorgvuldig haar enige nette kleding, een eenvoudige zwarte jurk, die ze voor de begrafenis van haar moeder had gekocht, en die al jaren in de kast lag. Het was niet elegant, maar het was waardig. Ze kwam om 9 uur 's ochtends aan bij het conservatorium en zocht professor Martin op. Ze vond hem in zijn kamer, waar hij de beoordelingen van die dag voorbereidde. Helena, zei hij, duidelijk verrast maar blij haar te zien. U bent gekomen, ik ben gekomen, bevestigde ze. En professor, ik vroeg me af of het mogelijk zou zijn om mijn auditie nu te doen, in plaats van om 2 uur 's middags. Hij keek haar nieuwsgierig aan. Mag ik vragen waarom? Helena haalde diep adem. Omdat als ik tot 2 uur wacht, ik de komende 5 uur mezelf ervan zal overtuigen dat dit een verschrikkelijk idee is. En ik heb er al 20 jaar mee doorgebracht om precies dat te doen. Professor Martin glimlachte en keek in zijn agenda. De pianoleraar is nu vrij. Wat dacht u ervan om te beginnen? 15 minuten later stond Helena op het podium van de kleine zaal van het conservatorium, waar ze zo vaak had opgetreden toen ze jong was. De pianoleraar, een vriendelijke man genaamd August, stelde de hoogte van de bank bij en warmde zijn vingers op met een paar toonladders. Wat wilt u zingen? Vroeg professor Martin. Helena had er de hele nacht over nagedacht. Dezelfde muziek die ik zong tijdens mijn eerste auditie hier, 25 jaar geleden. Een riskante keuze, merkte professor Martin op, maar wel passend. Helena ging naast de piano staan, sloot haar ogen en haalde diep adem. Voor een moment was ze niet meer in twaalfdes, maar in niet 17 jaar oud en met de hele wereld voor zich. De eerste noten kwamen kristalhelder, puur, geladen met een kwetsbaarheid die alleen jaren van lijden konden. Maar er was geen zwakte in haar stem, er was kracht, weerstand, de schoonheid die tevoorschijn komt wanneer iets moois op de proef wordt gesteld door de tijd en tevoorschijn komt, niet gebroken, maar gepolijst. De Ave Maria van Schubert is een muzikale gebed, een intiem gesprek tussen de menselijke ziel en het goddelijke. Helena zong niet alleen de Latijnse woorden, ze bood haar eigen gebed aan, haar eigen verzoek om verlossing, haar eigen dankbaarheid voor een tweede kans,
Toen ze het hoogste punt van de muziek bereikte, steeg haar stem met een zuiverheid die professor Martin deed zijn ogen sluiten en zich alleen op het geluid te concentreren. Het was dezelfde stem die hij zich 25 jaar geleden herinnerde, maar nu droeg het een emotionele diepte die alleen de ervaring van het leven kon geven. De laatste akkoord echoode in de stilte van de zaal. Helena opende haar ogen en zag professor Martin stiekem een traan wegvegen. Helena, zei hij met een licht hesse stem, welkom terug. De weken die volgden waren een wervelwind van emoties en uitdagingen. Helena begon haar tijd te verdelen tussen het schoonmaakwerks ochtends en de lessen in het conservatorium 's middags. Haar lichaam protesteerde tegen de uitputtende routine, maar haar ziel zong van vreugde bij elke nieuwe techniek die ze leerde, bij elke beheerste melodie, bij elke kleine vooruitgang naar haar doel. De auditie voor La Bohème stond een maand later gepland. Helena wist dat het haar grote kans zou zijn, niet alleen om terug te keren naar de podia, maar om zichzelf te bewijzen dat ze de juiste keuze had gemaakt. Anne werd een onofficiële studiepartner die Helena hielp om enkele van de meest geavanceerde technieken opnieuw onder de knie te krijgen en emotionele steun bood wanneer twijfels opkwamen. De twee vrouwen, gescheiden door meer dan 20 jaar, vonden in oprechte vriendschap gebaseerd op hun gedeelde liefde voor muziek. Weet je, zei Anne op een middag terwijl ze aan duetten oefende, als ik groot ben, wil ik jou moed hebben. Helena stopte met zingen en keek naar de jonge vrouw. Mijn moed, om na zo lange tijd opnieuw te beginnen, om alle obstakels te overwinnen en toch te proberen. Dat is moediger dan alles wat ik ooit heb gezien. Helena glimlachte, voelend in diepe dankbaarheid, niet alleen voor het terugkrijgen van haar stem, maar ook voor het opnieuw vinden van haar waarde als mens. Op de dag van de auditie voor La Bohème arriveerde Helena 2 uur voor aanvang bij het Stadstheater. Het historische gebouw met zijn gouden ornamenten en rode fluweel intimideerde haar even, maar toen herinnerde ze zich Amanda's woorden over moed, haalde ze diep adem en ging naar binnen. De auditie was voor rollen in het koor, maar Helena wist dat het voor haar veel meer betekende dan dat. Het was de kans om weer op een professioneel podium te staan, deel uit te maken van een echte productie, erkend te worden, niet als iemand die haar dromen had opgegeven, maar als iemand die haar weg terug had gevonden. Toen het haar beurt was, liep Helena het podium op en keek ze naar het lege publiek. Even stelde ze zich voor hoe het zou zijn om daar te staan tijdens een echte voorstelling met honderden mensen die wachten om door de muziek meegesleurd te worden. Omdat ik heb geleerd dat het nooit te laat is om te zijn wie je echt bent. Toen Helena het podium betrad die avond, zong ze niet alleen meer voor het aanwezige publiek. Ze zong voor haar moeder, die zoveel had opgeofferd om haar eerste muzikale dromen te steunen. Ze zong voor alle schoonmakers, obers, verkopers en werkers, die verborgen talenten en geheime dromen met zich meedragen. Ze zong voor haar eigen jonge zelf, om te zeggen
dat de omweg geen fout was geweest. Het was onderdeel van de reis geweest, maar vooral zong ze om in eenvoudig en krachtig punt te bewijzen dat het menselijk leven lang genoeg is voor verschillende heruitvindingen, dat falen slechts een hoofdstuk is en niet het hele boek, dat schoonheid kan ontstaan uit onverwachte plaatsen en op momenten die te laat lijken. Laatste pianoklank weerklonk door de lege zaal van het conservatorium, terwijl Helena de Vries haar ogen sloot en voelde hoe de tranen stilletjes over haar wangen rolden. Op 42-jarige leeftijd had ze zojuist herontdekt dat ze nog steeds een van de puurste stemmen bezat die ooit hebben bestaan, begraven onder 2 decennia van zelf opgelegde stilte, en nu eindelijk vrij om te zingen, niet alleen voor de wereld, maar voor haar eigen verloste ziel. Toen ze haar ogen weer opende, glimlachte Helena naar haar spiegelbeeld in het donkere raam van het conservatorium. Buiten ging het stadsleven gewoon door, onwetend van het stille wonder dat zojuist had plaatsgevonden, maar in die kamer, in het hart van een vrouw die haar stem en doel had herwonnen, begon een nieuw verhaal, een verhaal dat bewees dat sommige van de mooiste wedergeboorten niet in de lente van het leven plaatsvinden, maar in de herfst, wanneer de ziel eindelijk volwassen genoeg is om haar eigen licht volledig te omarmen.